Ik doe hier daar even. Ben je mooi voort, net? Ik kom hier, wij komen hier even om er even wat pakketjes te delen, want helaas nog momenteel geen materiaal meer. Maar dat is hier een mooie beurs. We staan van Sjoerd en Auto aan het Leembedrijf en we delen wat pakketjes uit. Samen met mijn broer. Oh, ja, maar hij met de mut. Hij met de mut nemen op man. Hij met de mut nemen op man. En dan komt het vanzelf wel goed nu. Wat mag ik verder nog zeggen? 100 man. 100 man. Broer komt er ook een bij. Kom. En dit is broer. Wij zijn een Sjoerd en dit is Nauta. Dit is Nauta en we maken er wat moois van. En samen hebben we van Leembedrijf en Groen verzet Sjoerd en Auto uit Grauw. Nou, dat diert wat Dat af. hier wel net? Ja. Gewoon de volgende keer. Hoi.